Hallo, hallo, Holwiefke Nijs met Tammo. Hallo, hallo. Kut! Mooi. Take two! Hierin weer met de directeur van het Spreektheater Don Quixote. Het theater van de fantasie. Over regiogeschiedenis. Over muziekgeschiedenis. En over de grunnige tol. Het is geen dialect, het is een tol. Voor u treedt weer vanmiddag op Jan Bakman, onze grote dichter uit Woldendorp. Geweldig die kerel. En als tweede gast hebben we weer Tammo Troideland. De jongen die doet het zo goed. En hij zal ook nog voor jullie landen dus. Ik wil jullie even wat uitstoten en even wat vertellen over Järfke. Want de hele voorstelling gaat over vroeger en nou. En of het allemaal beter worden is. En wel dat voorspelde, dat was onze Järfke. En er zijn niet veel mensen meer die Järfke kennen. Maar Järfke was de grootste profeet van het Oldambt. Genoemd wordt ook wanneer dat er leeft heeft. Ze nemen aan om bij 1400. Op een tijd is Järfke komen varen met een schip over dat meer van Winschoot naar Blijham. Dat toen nog water was en liep in den Dollard en de voorts in de Eems. En als hij overgekomen was te Blijham, toen kwam hij bij een man die Here heette. Here Ekkes was dat. Die met zijn volk in het Meiland was om te zwelen. Zo heeft Järfke gezegd. Och, hoe moede ben ik geworden, al eer ik door alle hooioppers gekomen ben. Toen heeft Here met het andere volk gevraagd hoe dat komen zoude, terwijl dat het meer zo diep was. Järfke zei, gij ook kloek, of zijt gedronken? Toen heeft Järfke geantwoord, omdat er nog land worden zal, zo zal daar overvloedig gras wassen. En als je nou van Winschoten naar Blijham gewoon, dan is er geen water meer, dan is er overvloedig gras. Kut! Nou is Take onze two! grote dichter uit Woldendorp, Jan Bakman. Applaus. Ik at op zaterdag atjenat. Paar leeg was toeterzat. Voorzicht is alles in de krus. Dan komt morgen het gaslus. En zoals het was. Lus liever gooit. Op zondag maal moment. Onder preek tot groot verdrooid. Flotterde de eerste in mijn hemd. Het was een zachte. Nooit te hard. Hopelijk aan ze het nooit na. Maar daar naast mij fluisterde arrogat. Wat is dat? Atjenat? Onverhoopt knalde de tweede droet. Daar naast mij die hand versnoet. Ons keek aan goeie akoestiek. Ik dacht nou, dat is wel te horen tot antiek. Domi stopte met preken. Het volk begon te bidden en te smeken. Maar mijn hozen begon alweer te trillen. En de daden gleed zo langs mijn bil. De vader was te down. Het was een zachte, hij met fatsoen. Door en tegen de vijfde was een bloze. Ik knalde keihard op mijn moorzen. Ik knikte verwiezen naar Dijk. Ze deze toe dat. Het was Dijk, fluisterden ze en keek. Arrogat, die het zeker atje naar had. Kut, take two. Wat we hebben over het jongen, mijn kameraad. De kinderen had meteen klopt om de deur. Degene werd dan weer 50 waren. Maar ja, als je omdraait ben je zo 60. En we draaien ons nog een keer om, waren we 70. En dan kreeg je al door die reclames aan mevrouw genooid. Die ging met melkkokkertje naar weg. Ja, en toen kun je niet meer aankomen in de zorg bedanken. Dan ging ze je alweer aan. En dan kreeg je al die reclames, maar dat moet je wel lezen. Want anders loop je zo achter. En John en ik nemen al die blootjes door. Hebben we wel tijd voor. En we hebben nou een wireless Bluetooth radio gekocht. Maar dat wil nooit. Ik kreeg hem niet aanloop. Er zit geen wifi op. Ja, nou bijna wel wifi, maar niet die wifi.
Dus teutje overal kijken. Achterop, overal zo, maar het zat er nooit op. En wie heeft nou, dat moet ik wel in oplezen, want wie kunt er nooit meer uitkomen. iPad, een iDop, een iPhone, een smartphone, een tablet, een neutenbalk. Je hebt het al in een keer aanschaft. En van wel heel veel. En ja, op een duur moet je het toch hebben. Dan kom je nooit onderuit. Maar het wil nooit. Er zit geen wifi op. Wie heeft geen wifi? Er zit wel al wifi op, maar wie heeft geen wifi? Dus dat je zegt, bel er maar eens achteraan. En belt, toets 1, toets 2, toets 3. Ik zeg, nou, ik neem maar aan, ik toets maar 1. Komt een juffrouw voor. Ze zegt, voor een afspraak toets 2. Ik zeg, ja, laten we door maar even met wachten, want Teutje staat naast mee. Nou, in 1960 begon er al met die flauwekul. Televisie kregen we. We hadden allemaal nog nooit televisie, maar ja, een partijtje wel. Dokter Bakker had 2 noesbekoor, die verdienen ze wel. Zijn vrouw Tam gaat een keer het hele voetbalveld zijn. Nog gelukkig. Maar ja, toen moest je ook nog opstaan, weet je wel, om van zender te veranderen. Moest je op je staan. Nou, daar ben ze gauw achtergekomen. Dat was te veel muiten. En toen kregen we dus afstandsbediening. We hebben nou 5 op tafel liggen. We hebben er ook al een bij. Daar kun je verkeersjes met hoe daarna doen. Nou, dat is wel mooi, hè? Van de vorig jaar hebben we nog gewoon keersjes met kerstdag. Is onze hele bibliotheek al brand. Alle 2 bouwen weg. De derde bouw konden we nog rennen. Dat was Teutje net meer aan het kleuren, zeg maar. 2 bouwen weg. Dus dan maken ze zich zorgen op gemeentehuis. Ja, gaan afstand beduimen, maar ze bewegen niet meer, hè. Nou, dan gaan ze op gemeentehuis wel even ons met. Dus die belde op, die juffrouw. Ze zegt, beweegt u nog, meneer? Ik zei, nee, dat doet Teutje nou. Nou, en nou hebben we een computer. Uploaden en downloaden. Je bent er 's nachts nog mee bezig. En John zit op snoetjebuik, fasebuik. En wie begint al te e-mailen. Dus daar zult dat wat een pas doen, vrouwen die zeg maar. Maar dit kost wat meer. Maar dan heb je ook wat. Fasebuik is mooi, hè? Foto wat je vandaag eten hebt. Na er ook moet steken, zeg maar. En je bent op vakantie geweest in Vietnam. Nou, wie gaan al jongen dan zeker, maar we moeten nog geen foto's van. Ja, die kun je nooit meer doen. Kijk, en nader dat het zucht, die vindt dat dan leuk. Dan drukken ze op een knopje, vind ik leuk. Nou, die Zuckerberg, die daar roet van net, in Amerika, die drukt al doen op zo'n knopje, vind ik leuk. Kassa. Een vreselijke rare wereld. En John kon er nooit tegen. Is er een kapot gewoon. Ik zeg, wie moet een keer weer tussenuit, John. Nou, zegt John, laten we dan een keer van die VND gaan ook verdwijnen. Laten we door dit nog een keer ingaan. Ik heb dat nog een keer mee mogen. Dus dan zijn er voor die roltrappen treden te tellen. Mensen stonden al op touw. Ik zeg, dat gaat te veel. Zegt John, kies me nog. Nee, zei wel, bist u homo? Ik zeg, nee, net nog nooit. Ik heb hem spijt gegeven. Uit voor de baan moet staan. Ja, wat moet je? Wat mocht nog nooit zijn mensen? Ik dacht dat wel, maar de regering was er mee bezig, euthanasie. Nou, mensen er om touw. Zegt er aan, u moet 112 bellen. Ik zeg, nou, als je me het nummer hebt gegeven, dan. En dan roept weer nader, de dokter. Ik zeg, ja, maar dat zit nou in ons pakket. En hij had ook geen spreekuur voor doen. Nou, John is er onder de deur gewoon. De moderne wegwebmaatschappij. Nou, hij is aan schaak kan begroeten. Nou, ja, we waren maar een paar maanden op het uiterste. We hebben er wel een feest van gemaakt. Van John, je zegt, je moet er geen treurige barren van maken. Nou, en heb je aanzien geld, dan kan het moet. Treurig. Het brengt je in verstand de andere promos van het hele land. Overal voor de tv, je komt er tegen op wc. Chinees op Joos kalender, kijkt hou gauw wat een ellende. Ben je fiets of plof verloren, bel je toch even naar Apeldoorn.
Stel dat Jelle op zijn kano gaat zo verder naar Milano. Wil je gezond, kijk naar mine, drinkt al dom een kan capine. Het is te mooi om voor te wezen, wees nou eerlijk nooit bewezen. Het hebben van de zoek is het einde van het vermogen. Al de indruk op je hoofd, de grote vraag, al kom je droog. En waar je flauw begint te gaan, je kunt er nooit bij half van slopen. Het breekt je in verstand, alle reclames van het hele land. Overal voor de tv, je komt het tegen op wc.